Broeders en zusters, ik ga vanochtend heel kort spreken, omdat ik iemand heb uitgenodigd om zijn getuigenis te geven. En ik ga u 2 teksten voorhouden, uit Filippenzen 2 en uit Jesaja 9. En het thema van deze maand is God met ons. En ik hoop dat u zich realiseert dat het niet gaat om God met mij, omdat je heel snel het naar jezelf toe kan trekken. Ik, maar het gaat om God met ons. En dat u breder denkt dan het ons van ik en mijn familie, ik en mijn vrienden, maar echt breed denkt. God had de wereld zo lief, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Dus de Heer denkt breder dan ik, de Heer denkt breder dan mijn gezin, mijn familie, mijn kringetje, mijn gemeente. De Heer heeft de wereld op het oog. Er was een voorganger die zei, the world is my parish. De hele wereld is waar ik mag dienen als voorganger. Dat is een van de Wesleys. En ik hoop dat u zich realiseert dat als God met ons is en de Heer met u persoonlijk is, de Heer ook met en in u gaat werken, niet alleen voor uzelf, niet alleen voor de kring naast u, maar ook voor de mensen die heel ver weg zijn. Mensen die misschien op dit moment denken, ik heb God niet nodig, ik ben niet bezig met God en God interesseert me niet. Ik wil u een gedeelte voorlezen uit Filippenzen 2. Het geeft namelijk een fantastisch idee van hoe de Heer werkt. Filippenzen 2. Christus geeft jullie moed en hij troost jullie met zijn liefde. Door de Heilige Geest zijn jullie met elkaar verbonden. Jullie zijn goed voor elkaar en jullie leven met elkaar mee. Daar ben ik blij om. En mijn vreugde zal volmaakt zijn als jullie helemaal één zijn. Als jullie allemaal hetzelfde willen en met elkaar één zijn en allemaal veel van elkaar houden. Je moet jezelf niet beter vinden dan een ander. Of opscheppen over jezelf. Nee, jullie moeten bescheiden zijn. En een ander belangrijker vinden dan jezelf. Denk niet alleen aan jezelf, maar zorg juist voor elkaar. Bedenk wat Jezus Christus gedaan heeft. Daaraan zien jullie hoe jullie met elkaar om moeten gaan. Jezus Christus was aan God gelijk. Allerhoogste. Maar hij vroeg niet om de hoogste macht en eer voor zichzelf. Nee, hij gaf zijn hemelse positie op. Hij maakte zich zo onbelangrijk als een slaaf. Hij kwam als mens op aarde en toen hij leefde als mens, dacht hij nooit aan zichzelf. Hij was altijd gehoorzaam aan God, zelfs toen hij aan het kruis moest sterven. Omdat Jezus Christus dat deed, heeft God hem de hoogste plaats gegeven. God gaf hem de hoogste eer. De eer die voor God zelf bestemd was. Ik laat het even daarbij. En ik hoop dat u daarin eigenlijk iets proeft van wat er met kerst gebeurt. Wat er in deze periode wordt herdacht. De kleinheid van een kind. De kwetsbaarheid van een kind. De belofte die in een kind zit. Maar het is God die vanuit de hoge hemel naar ons neerkijkt, naar ons toekomt. En het grappige is dat een van de mensen die wisten hoe sterk dat kind was, dat kleine kind, dat het Herodes was, de koning. En die eigenlijk probeerde te achterhalen, wie is deze Jezus? Wie is deze Messias? Wie is deze koning die daar is geboren of gaat geboren worden? Ik wil hem doodmaken. En ik lees nu even Jesaja 9. En ik lees het even vanaf vers 1. Het volk dat nu in het donker leeft, zal een stralend licht zien. Een helder licht zal schijnen. In het land waar het nu nog donker is. Heer, door u is het volk weer groot en geeft de mensen weer vreugde. Zo blij zijn de mensen ook als ze de oogst van het land hebben gehaald. Zo blij zijn de mensen ook als ze het bezit van de vijand hebben verdeeld.
Uw volk werd onderdrukt. De mensen werden met een zweep geslagen. De stok kwam op hun schouders neer. Maar u hebt de zweep en de stok verbroken. U hebt uw volk opnieuw bevrijd. De laarzen van de soldaten en de jassen vol met bloed, die worden in het vuur gegooid. Ja, alles wordt verbrand. Er is een kind geboren. We hebben weer een koning. Hij zal over ons regeren. En zo zullen de mensen hem noemen. Wijze bestuurder. Sterke God. Vader voor altijd. Koning van de vrede. Zijn macht zal steeds groter worden. En er zal altijd vrede zijn. Hij zal op de troon van David zitten en hij zal koning zijn. Een koning zoals David was. Rechtvaardig en eerlijk. Zo'n koning zal hij zijn voor altijd en eeuwig. De machtige Heer zal daarvoor zorgen. Het zal zeker gebeuren. En ik hoop dat u 2 beelden van Jezus als koning kent en gedenkt. Het ene beeld is in Openbaringen, waarin Jezus komt op een paard en als overwinnaar. Maar het eerste beeld is in de Evangeliën, waarin Jezus komt op een ezel. Op een tam dier, op een klein dier. En zo komt de Heer de eerste keer in ons leven. Eigenlijk hebben we niet eens door dat deze nederige, dit kind, dat hij een koning is met veel inhoud. Een wijze bestuurder, een sterke God, een vader voor altijd, een koning van de vrede. En als hij in uw hart heerst, dan heerst er vanuit hem altijd vrede in uw hart. Er kunnen krachten en machten komen die proberen die vrede te verstoren, maar hij is de vredevorst. En ik wil u vragen om gewoon de komende dagen heel bewust te zijn dat de Heer uw koning is. Heel bewust te zijn dat hij, aan de ene kant is de Heer ook een vriend voor ons, een broeder, een naaste. Hij wast ook onze voeten, maar dat hij ook een koning is. En dat u aan de Heer die uw koning is vraagt, Heer, hoe mag ik u dienen? Wat mag ik voor u doen? En dat u goed doorluistert. Vanuit het lezen van het woord. Vanuit uw geestelijke ervaringen. Vanuit wat u tegenkomt. En dat u zegt, Heer, wijs mij de weg. En dat u die weg gaat. Want hij laat u niet alleen. Hij is geen koning die achterblijft. Hij is een koning die meegaat. Hij is een koning die u beschermt. Die met u is en die u wilt leiden. Zullen we bidden? Blijf rustig zitten. Heer, u bent de koning van ons hart, als wij ja hebben gezegd tegen u. U bent onze vriend, u bent onze bevrijder, u bent onze maker, u bent onze geneesheer. U bent degene naar wie we toe kunnen komen als wij het niet meer zien zitten. En dat we altijd weten, uw naam is Immanuel, God met ons. En dat we naar u toe kunnen komen en dat u eerlijk en oprecht uw mening over ons geeft. Werkelijk met ons bezig bent. Ons tot zegen wilt laten zijn, Heer. En soms moet u daarvoor dingen even rechtzetten. Maar u wil dat wij tot zegen zijn. Individueel, collectief, Heer. Niet alleen hier, maar tot over grenzen heen. En wij bidden u, Heer, dat u ons helpt. Om heel zuiver te luisteren naar uw woord. Naar uw woord zoals geopenbaard in de schrift. Naar uw woord zoals geopenbaard in Jezus. Naar uw persoonlijk woord voor ons, in ons hart. In Jezus' naam. Good morning, everyone. Good morning. I want to, first of all, he may not like it, but I want to say thank you to Rens for inviting me. Ik wil Rens bedanken dat hij mij heeft uitgenodigd. He has been a real encouragement to me this year. Hij is echt een bemoediging voor mij geweest dit jaar. And I want to thank you for welcoming me this morning as well. En hartelijk dank dat u mij welkom heet vanochtend. So we have a little photograph that's going to come up. We hebben een foto. And this is where I come from. En dit is waar ik vandaan kom. So I come from Belfast in Northern Ireland. Ik kom uit Belfast in Noord-Ierland.
And I come from a very difficult place in Belfast. En ik kom uit een hele moeilijke buurt in Belfast. And I was born in a difficult time. En ik werd geboren in een hele moeilijke tijd. So I was born in 1970, which is right at the heart of the troubles. Ik ben in 1970 geboren en dat is precies in het moment van de problemen in Noord-Ierland, in Belfast. And I was born into a family that was very involved in the troubles. En ik werd geboren in een familie die heel erg bij die problematiek betrokken was. So my father was a very tough man. Mijn vader was een hele harde man. And he was well known in our area. En hij was goed bekend in ons gebied. And he had 5 daughters and 1 son. En hij had 5 dochters en 1 zoon. And so I was expected to be just like my father. Dus er werd verwacht dat ik precies zoals mijn vader zou zijn. And that is exactly what I became. En zo werd ik. And when I was growing up as just a young boy, En toen ik opgroeide als kleine jongen, I looked like any other young boy. leek ik op iedere andere kleine jongen. But when you come from a broken home, Maar als je vanuit een gebroken huis komt, and you come from a broken place, en als je uit een gebroken plaats komt, then something inside is also broken. dan is er binnenin ook iets gebroken. And so when I was just around 10 years old, Dus toen ik ongeveer 10 jaar oud was, there was something inside me was er iets in mij that just wanted to rebel in life. die gewoon tegengas wilde geven in het leven. So there was a bunch of older boys in our area, Er was een groepje oudere jongens in ons gebied, and they were rebels. en het waren rebellen. They were getting in trouble with the police, En ze hadden steeds problemen met de politie, and I wanted to be just like them. en ik wilde precies zoals hun zijn. I had no idea it was because I was angry. En ik wist niet dat het was omdat ik boos was. I was so angry with what was happening at home. Ik was zo boos met wat er thuis gebeurde. It was a home with a lot of alcohol, Het was een huis met veel alcohol, with a lot of violence, met veel geweld and also with abuse. en ook met misbruik. And so I wanted to be just like the rebels. Dus ik wilde gewoon als die rebellen zijn. And even at the age of 10, En zelfs 10 jaar oud I remember these older boys were sniffing glue. herinner je me dat deze jongens lijm aan het snuiven waren. And they got me to do it. En ze kregen mij zover dat ik het ook ging doen. And in order to impress them, I did it. En om indruk op hun te maken, heb ik het gedaan. And then I started drinking alcohol at 11 En toen ik 11 was, begon ik met alcohol. and taking drugs at 12. En toen ik 12 was, begon ik met drugs. And by the time I was 15, En tegen de tijd dat ik 15 was, I started to get involved in the troubles in Northern Ireland. werd ik deel van de problemen in Noord-Ierland. I remember at 15 throwing my first petrol bomb. En ik gooide toen mijn eerste Molotov cocktail. I remember getting arrested for the first time. Ik werd voor het eerst gearresteerd. I was good with art, so I started doing paintings like this. En ik was goed met tekenen, dus ik maakte dit soort tekeningen. I remember one night in our area, Op een avond in ons gebied, us as a gang were fighting another gang, we waren met de ene gang tegen de andere aan het vechten. and the police came and they arrested some of us. En de politie kwam en die heeft een paar van ons gearresteerd. And when I was in the police station where I had been before, En toen ik in het politiestation was waar ik al eerder was geweest, and I was filling out the forms of the arrest, en ik eigenlijk alles aan het invullen was, the policeman just leaned over the desk at me, toen leunde die politieman even naar me toe. and he said, "You are going to be a mess for the rest of your life." En hij zei tegen mij, voor de rest van je leven ben jij een puinhoop. Because he had seen other young men do exactly the same thing. Omdat hij andere jonge mannen had gezien die precies hetzelfde hadden gedaan. And in a sense, he was telling the truth. En ergens vertelde hij wel de waarheid. Because he could tell where my life was heading. Want hij wist waar mijn leven naartoe ging. But God can change the direction of a life. Maar God kan de richting van een leven veranderen. Because just shortly after this, Want kort daarna I was having a party in my sister's house. had ik een feestje bij mijn zus thuis. It was a Saturday evening, Een zaterdagavond. and the room was filled with young men.
En er waren allemaal jonge mannen daar in die ruimte. And we were all drunk by this stage. En tegen die tijd waren we allemaal dronken. And there was a knock at the door. En iemand klopte op de deur. So I went and opened the door. En ik ging en deed de deur open. And there were 2 girls and they were 15 years old. En er waren 2 meisjes van 15. All of us in the party were between the ages of 16 and 19. En allemaal in het feestje waren tussen de leeftijd van 16 en 19. And these 2 girls asked could they come into the party. En deze 2 meisjes vroegen of ze bij het feestje mochten komen. And they were very pretty, so I said yes. En ze waren heel mooi, dus ik zei, kom binnen. So they came into the party. En zij kwamen het feestje binnen. And one of the girls was very, very brave. En een van die meisjes was heel dapper. She went straight over to the stereo. Ze ging rechtstreeks naar de stereo. And she turned the music off. En ze deed de muziek uit. And we didn't know what was happening. En wij wisten niet wat er gebeurde. And the 2 girls stood in the center of the living room. En de 2 meisjes stonden in het centrum van de woonkamer. And they said 4 things. En ze zeiden 4 dingen. There is a God. Er is een God. He has a son called Jesus. Hij heeft een zoon die Jezus heet. Jesus died for your sin. Jezus is gestorven voor jouw zonde. And you need to get right with God. En jullie moeten op het rechte goed zien te maken met God. And they were as bold as that. En ze waren zo dapper. They told us their story Ze vertelden hun verhaal. of how Jesus saved their lives. Hoe Jezus hun gered had. And they came from difficult families too. En zij kwamen ook uit moeilijke gezinnen. And they challenged all of us to go to church with them the next night. En ze daagden ons uit om de volgende avond met ons naar de kerk te gaan. And we said yes, En wij zeiden ja, just so that they could leave. zodat zij maar weg zouden gaan. So they left and we carried on with the party. Dus zij gingen weg en wij gingen verder met ons feestje. But the next day, Maar de volgende dag there were about 7 of us just standing on a street corner. waren 7 van ons die daar op een hoek van een straat stonden. And these 2 girls came around the corner. En die meisjes kwamen de hoek om. And it was just before the evening service at their church. En dat was net voordat de avonddienst begon in hun kerk. And they said, you promised that you would come with us. And we said, no, we're not going. En zij zeiden tegen ons van jullie hebben beloofd dat je met ons mee zou gaan. En wij zeiden nee, we gaan niet. But they would not take no for an answer. Maar nee werd niet geaccepteerd. They kept saying, you are coming with us. En ze bleven zeggen jullie komen met ons mee. And one of our friends said, En een van onze vrienden zei, we're not doing anything else. Let's go and we'll have some fun. we doen toch niks anders, laten we gaan en een beetje lol trappen. And so we went along to this little church. Dus we gingen mee naar die kleine kerk. There were only about 12 people in the church. Er waren maar alweer 12 mensen in de kerk. And we all came and sat along the back row. En we zaten helemaal achterin. And we started to laugh at everything. En we begonnen alles uit te lachen. And we kicked the chairs around. En we schopten de stoelen. But when the preacher stood up to preach, Maar toen de prediker opstond om te prediken. the first thing he said to us all on the back row Het eerste wat hij tegen ons zei achterin. was, you are all sinners. Jullie zijn allemaal zondaars. And I thought, well, that's a good way to start. Ik dacht nou, dat is een mooie manier om te beginnen. But then he went on to tell us Maar toen ging hij verder om tegen ons te zeggen. that even though we were sinners, Dat hoewel we zondaars waren. that God loved us, God van ons hield. sent his son to die for us. Hij stuurde zijn zoon om voor ons te sterven. And his son Jesus wanted us to give our lives to him. En zijn zoon Jezus wilde dat we het leven aan hem gaven. And so the service went on. En de dienst ging door. We all left the church as quickly as we could. We gingen zo snel mogelijk uit die kerk weg. We pretended that nothing happened, We deden alsof er niets was gebeurd. but something happened. Maar er was iets gebeurd. And what we couldn't shake off En wat we niet konden afschudden, was the thought that God loved us. was het idee dat God van ons houdt. Because we thought God loved nice people, Want wij dachten dat God van lieve mensen hield. from good families, Van goede families. not people like us, Niet mensen zoals ons. from families like ours. Van families zoals die van ons. And so over the next couple of weeks, Dus de volgende paar weken we had more talks with these girls. hadden we wat gesprekken met die meisjes.
And we had some talks with the pastor of the church. En we hadden gesprekken met de voorganger van die kerk. And then it was Easter Sunday, En toen was het Pasen, 1987. 1987. And we went to the church on the Sunday evening. En we gingen die zondagavond naar de kerk. And the pastor preached just as he always preached. En de prediker sprak zoals hij altijd sprak. Calling for us to give our lives to Jesus. En hij riep ons om ons leven aan de Heer Jezus te geven. And then at the end of the service, En aan het einde van de dienst he got us all to close our eyes and bow our heads. moesten we onze ogen sluiten en onze hoofden buigen. And said, if you want to give your life to Jesus, you've got to put your hand up. En hij zei, als je je leven aan Jezus wil geven, moet je hand opsteken. And I remember thinking, En ik weet dat ik dacht, what will my father think? wat zal mijn vader denken? What will my friends think? Wat zullen mijn vrienden denken? If I give my life to Jesus? Als ik mijn leven aan Jezus geef. But I realized if I didn't give my life to Jesus, Maar ik realiseerde als ik mijn leven niet aan Jezus gaf, then my life would be a mess. dan zou mijn leven echt een puinhoop zijn. And so as we considered our lives in that short moment, En dus toen wij ons leven overdachten in dat korte moment, I remember my heart was pounding. weet ik dat mijn hart aan het bonzen was. I had my eyes open, Ik had mijn ogen open and I saw one of my friends put his hand up. en ik zag een van mijn vrienden zijn hand opsteken. I put my hand up, Ik stak mijn hand op and another two put their hands up. en nog twee anderen staken ook hun hand op. We hadn't discussed this with each other. We hadden dit niet met elkaar besproken. And then after the service, En na de dienst the pastor took each one of us nam de voorganger ieder van ons into a little side room in the church, naar een kleine ruimte in de kerk. and he talked us through giving our lives to Jesus. En hij besprak met ons hoe we ons leven aan de Heer konden geven. And he said, don't worry about anything, Hij zegt, maak je nergens zorgen over. because God will give you the strength to stay a Christian. Want God zal je de kracht geven om christen te blijven. And he led each of us in a prayer. En hij leidde in ieder van ons in een gebed. And it's difficult for me to describe what happened, Het is heel moeilijk voor mij om te beschrijven wat er gebeurde. but I'll describe it as best I can. Maar ik zal het zo goed mogelijk beschrijven. As he led me in a prayer giving my life to Jesus, Terwijl hij mij leidde door een gebed heen om mijn leven aan de Heer Jezus te geven. whenever we said amen, Elke keer dat we zeiden amen, for the first time in my life, voor het eerst in mijn leven, I felt clean inside. voelde ik me rein, schoon van binnen. I had never felt that ever. Ik had het nog nooit ooit gevoeld. I had often felt dirty Ik had me vaak vies gevoeld and sometimes felt filthy inside. en soms echt vuil aan de binnenkant. But giving my life to Jesus, Maar mijn leven aan Jezus geven, I was clean inside. ik was rein en schoon van binnen. And I know that Jesus did something in my life. En ik weet dat Jezus daar iets heeft gedaan in mijn leven. Shortly after giving my life to Jesus, Kort nadat ik mijn leven aan Jezus gaf, I joined the British Army ging het Britse leger in. and became a soldier for 7 years. 7 jaar lang was ik soldaat. And then God called me to be a missionary to the British Army. En toen riep de Heer mij om zendeling te worden in het Britse leger. And so for 14 years I told soldiers about Jesus. 14 jaar lang heb ik soldaten over Jezus verteld. Just exactly like those two girls told us about Jesus. Net zoals die twee meisjes ons vertelden over Jezus. And then just last year we came across to The Hague. En vorig jaar kwamen we naar Den Haag. And perhaps next year we will go back to the United Kingdom. En misschien gaan we volgend jaar weer terug naar Verenigd Koninkrijk. And my testimony is really simple. En mijn getuigenis is eigenlijk heel simpel. It says in John chapter 8 verse 36 Johannes 8 vers 36 zegt, that if the Son sets you free, you will be free indeed. als de Zoon je heeft vrijgemaakt, zal je waarlijk vrij zijn. And Jesus set me free from addiction, En Jezus heeft mij vrijgemaakt van verslaving. set me free from violence, Heeft me vrijgemaakt van geweld. set me free from hatred, Heeft me vrijgemaakt van haat. set me free from bitterness. Heeft me vrijgemaakt van bitterheid. And He has allowed me to tell other people about Him. En hij heeft toegestaan dat ik anderen over hem vertel. And I just want to leave you today with a question. En ik wil vandaag een vraag bij u achterlaten.
Could you be as brave Zou u zo dapper kunnen zijn as two 15-year-old girls? als 2 meisjes van 15? Could you be as brave Zou u zo dapper kunnen zijn as two 15-year-old girls? als 2 meisjes van 15 jaar oud? It's almost Christmas. Het is bijna kerst. This is a great time to say something Dit is een geweldige tijd om iets te zeggen about Jesus. over Jezus. To invite someone Om iemand uit te nodigen to one of your services. naar een van je diensten. To give someone a Bible Om iemand een Bijbel te geven as a Christmas present. als een kerstcadeau. To give someone a testimony book Om iemand een getuigenis te geven. Een boek met een getuigenis. as a Christmas present. Als kerstcadeau. Or at least for next year, Of in ieder geval volgend jaar. to realize that you have a purpose Om je te realiseren dat je een doel hebt. to share what Jesus has done in your life. Om te delen wat Jezus in uw leven heeft gedaan. As Rens was saying earlier, Zoals Rens eerder zei. God has a vision for the whole world. God heeft een visie voor de hele wereld. And He wants to use you in that. En Hij wil u daarin betrekken, gebruiken. And sometimes it's scary, En soms word je daar bang van. but He will give you the strength. Maar Hij zal u de kracht geven. What about inviting someone for coffee En als je nou eens iemand uitnodigt voor de koffie. and tell them your story? En vertel hen uw verhaal. Invite someone to your home for a meal Nodig iemand uit and tell them in uw that, huis om te eten. and tell them that God loves them. En zeg tegen hun, God houdt van u. Do something that you can do to share the gospel. Doe iets wat u kan doen om het evangelie te delen. Because I know if 15-year-old girls can do it, Want ik weet dat als 15 jaar oude meisjes dat kunnen doen, then you and I can do it too. dan kunnen u en ik dat ook doen. And so I pray that God bless you, Dus ik bid dat God u zegent, that He will give you opportunities, dat Hij u de mogelijkheden zal geven, that He will place people on your heart, dat Hij mensen op uw hart zal zetten and that you will have an ability to share something en dat u de mogelijkheid zal hebben om iets te delen about the great Savior that we have. over de grote redder die we hebben. And as He has transformed our lives, En zoals Hij ons leven heeft veranderd, He can transform their lives as well. kan Hij ook hun leven veranderen. So I bless you in Jesus' name. Ik zegen u in Jezus' naam. Amen. Amen.